even de ruimte. Wat doet het, Tom? Oh, veel. Ja. Ik zat te juichen op je fiets, hè? Ja. Ja, dit is gewoon heel mooi. Winnen is winnen. En ja, jaarlang in een mooie trui rondrijden. Ja. Mooi dat je dat nog zoveel doet als winnaar van de Giro, toch? Ja. Misschien in 2018 of in 2017 had het me minder gedaan, maar nu doet het me heel veel. En ja, echt heel mooi. Oh, ja. Ben je nou weer terug, zou je dat kunnen zeggen? Heb je pijnvrij gereden bijvoorbeeld? Nou, pijnvrij in tijdrit rijden gaat nooit. Maar ik had wel een lekker gevoel vandaag. En gelukkig reflecteert de uitslag dat ook. En ja, sinds begin mei ben ik weer serieus gaan trainen. En sindsdien is het alleen maar de goede kant op gegaan. Ook wel wat mindere dagen en periodes hoor, maar voornamelijk beter. Zeker in Zwitserland ging het elke dag beter. En ja, ook goed herstel. Dus dat is misschien nog wel het mooiste van alles. Dat ik weer herstel, want dat was natuurlijk vorig jaar en begin dit jaar toen ik hem weer ophield, was ik gewoon overtraind. En herstelde ik gewoon ook niet meer. En dat is een heel naar gevoel, dat je je eigen lichaam niet meer kent. En dat je lichaam niet meer reageert op een training zoals je dat gewend bent. En ja, eindelijk, die rustperiode heeft me heel goed gedaan. En ja, dat het nu al resultaat oplevert is heel mooi. Daar vind ik heel blij mee. Het is goed voor de Olympische Spelen, hè? Nee. Ja, goed voor de Olympische Spelen. En ik wil bij deze ook al echt heel erg de mensen om mij heen bedanken. En ook de ploeg, heel erg. Ze hebben mij de tijd gegeven in maart, april, ja, februari ook nog. En ja, dat heeft me echt heel veel goed gedaan. En ik hoop dat ik een veel leukere renner ben geworden. En of dat nu wel of niet resultaat op gaat leveren de komende periode, dat is dan misschien nog niet eens het belangrijkste. Maar ik zit goed in mijn vel en mooi. Mooi man, mooi om te zien. Dank je wel. Tja jongens, wat een mooi interview met Tom Dumoulin. Prachtige woorden van de winnaar. En nogmaals, die brede grijns op zijn gezicht. Prachtig om te zien.